We zijn hier te wachten op mijn broer en die doet een poging om de Elfstedentocht te rijden met een kameraad, Gerben. En ze zijn nu bij Riet en onderwijs naar Berlicum. En we verwachten ze nu elk moment en we gaan een pandje eten voor hun. En wat reserveredens om wat te wisselen en wat verlochting. Dus, maar het wordt nog wel een toeval, maar ja, ik ken Piet een beetje en als er iets in de kop had, dan zet er echt erom. Nou ja, het was zwier. Het ijs is net optimaal. Ik meen, vooral in het begin hier we heel minder stukken, maar echt kruiend ijs. Dat we, nou, dan komen we gewoon naar drie, dat we haast erin hoe het is. En om een paar meter haast vallen, zeg maar. Ja. Bedankt. En ja, het zijn minder stukken. En we zijn denk ik wel een stuk of 10 keer wel van roergang. Ja. Maar nou ja, wie schaatsen gewoon terug. Ja. Ik denk, mijn horloge die zei nou 134, maar voor mij eerst krijg ik wat meer, dacht ik. Ja, maar eerlijk gezegd, Pieter is wel een beetje de driver achter dit hele verhaal. Hè? Die had Juster Jonne op de app kwam in één keer in zei van nou man, hoe liep het? Je dat gewoon 200 kilometer. Ja, Juster Jonne had het al in. Ja, Juster Jonne had het al in. En toen dacht ik eerst van nou ja, dat ken ik helemaal net. Nou, en toen even wat verder teken van nou dat zou wel heel mooi zijn natuurlijk. Maar ik mocht van mijn vrouw net alleen nog. En toen kreeg zo lang op Gerben ompraten dat er ik mee kan. Ja. Dus dat betreft had ik te danken aan Gerben natuurlijk. Ja, yes, Piet. Ik ben vanmiddag om 4 uur begonnen. En dan streven we om mijn zinsopgang op het Slettermaar te wezen. En ja, je snits moesten waren wat kleiner. Dus dat was wat een zinvaller. Dus daardoor wien we correct net mijn zinsopgang bij het Slettermaar. Nog oorloeren. Orreloeren? Ja. Dok hem op een deel en we rond naar Luid. Ja, dat had Piet het zei dan. Hij doe je. Ik denk dat we het wel helgen. Tinkste. Ja. Nou ja, Nee, wie weet het. ja, we gaan gewoon stap voor stap even verder en Wie liet het nou niet meer keren? nee. Nou ja, toen ik vandaag de bed leid, toen dacht ik wel eens even van hoe zou het eigenlijk wezen, maar het is alles lijkt dicht. Dus ja, wie wordt het wel, ja. Hier is natuurlijk wel het doemscenario destijds van ja, hoe komt het door de luts en ja, wie wien denk ik nou, de twarren die op de lut staan. En dat wie gewoon zwarte ijs en prachtig ijs. Ja, dus nou, heel mooie stukken jongen. En we gaan de zonsopkomst jongen. En we zien nou de zonsondergang, dus wat wil je nou mee? ja. Waar is een nieuwsverklaring? die verniel uit in de auto. Ja. Die had je hem net mooi. Nee. Ik had er sowieso net in, maar dat, nou ja, dat komt wel goed. Dan, Je hebt denk Safinus net op We de gaan nog fiets. een beetje reserve dat de politie bij ons komt, dan zetten we gas. ja. We gaan nog wat reserve. Nou, bedankt. Zo nou en dan mag er wat weg, hè, want ja, je krijgt altijd wel de veilige wijken, hè, maar uiteindelijk Maar net wachten tot het net meer kan. Dus je wordt goed. Morgen is maar al wat je naar de ja, ik ben heel blij. Ja, dat is echt geweldig. Is dit wat je hem ervan verwachtte heen? Nee. Nee, ja. Volle zweder of start. We gaan op zich, we gaan ook wel zijn van wie probeert het en nou het net hel je niet geschoten nu altijd mee. We zien wel hoe ver we komen. Ja. Maar we weten wel, als we de 80 hel je dan
Ja, als we dan in het bejaardenhuis zitten, dan denken we hier nog maar vol plezier om hebben. De fjot nog eens zeer. Hij is al lang in die nauwe schaatsen. De knibbels wat. Maar nou ja. Ja, dat duwt wel kippenvel. Ja. Dat meesten zijn van jongens, je staan niet nice en dan denk je ook van dat jou door piekenvel. Ja. Ja, en doe ons natuurlijk op meneer de agent die hier zo ziet. Oh zo. Ja. Goedenavond. Goedenavond. Hebben jullie allemaal een identiteitsbewijs en een vrijstelling voor de avondklok bij jullie? Het was toen 29 in slagen. Ja, machtig. Ja. Mooi avontuur, hoor. Ja, jongen. Machtig. Dat gaan we mooi feest. Ja, sowieso. Blij dat is mijn gang geweest. Ja, nou, ik ben blij dat het met YouTube gaat. Ja. Machtig. Ja.